President Chandrika Prasad Santokhi heeft de minister van Justitie en Politie bevel gegeven om onderzoek te starten naar het verspreiden van confidentiële documenten van de politie. Dit zei hij gisteren aan journalisten na de laatste vergadering van de ministerraad. Het staatshoofd vindt het een kwalijke zaak dat een risicoanalyse in het kader van de vonnisdag in het 8 december moordenproces is verspreid. Laat mij zeggen dat ik gisteren een spoedbijeenkomst had met ministers, vicepresident en alle veiligheidsdiensten. Om onder andere hierover ook te praten. Het is een ernstige zaak dat een origineel document, een officieel document, een vrij gevoelig document, naar buiten komt. En de minister van Justitie heeft opdracht gehad om dit grondig te onderzoeken. Hoe dat heeft kunnen gebeuren, want volgens de minister hadden maar 3 personen dat document. Dat is 1, dat we het afkeuren, we het betreuren, dat het toch gelekt is en het wordt grondig onderzocht. Tweede is namelijk, natuurlijk als de samenleving deelgenoot geworden is van zo'n rapport, dan kan ik best begrijpen dat er hier wat vragen gaan ontstaan van wat is er aan de hand, hoe staat het met de veiligheid en wat gaat er allemaal gebeuren. De president weet dat de samenleving terecht met vragen zit. Hij stelt de gemeenschap gerust dat het gebruikelijk is dat een risicoanalyse gemaakt wordt in soortgelijke gevallen. Als één zo'n belangrijke zaak behandeld wordt, en dat is niet de eerste keer, laat mij dat benadrukken. Het is niet de eerste keer, maar bij alle andere keren is er ook een dreigingsanalyse gemaakt. En op basis van de dreigingsanalyse nemen de bevoegde autoriteiten de juiste maatregelen. Wat we gisteren gezegd hebben is 1. Los van de zaak is het zo namelijk dat we elk jaar aan het eind van het jaar een verhoging hebben van veiligheidsmaatregelen, een verhoging hebben van politiezichtbaarheid. Er komt elk jaar een plan om de veiligheid te garanderen in de samenleving. Gewoon vanwege het feit dat Suriname gelukkig ook een vakantieland geworden is als het gaat om kerst en sluiten van het jaar. Er zijn veel mensen, duizenden mensen zijn in Suriname. Alleen dit jaar komen er wat extra activiteiten erbij. Volgens Santokhi moet er wel rekening gehouden worden dat het 8 december proces veel bekijks heeft op zowel nationaal als internationaal niveau. Daarom moet alle inzet gepleegd worden dat alles beveiligd is.